Partycentrum De Ningel is zaterdag officieel geopend. TV11-ster Yvette Nesselaar, zelf ook uit Herkenbos afkomstig, nam alvast de proef op een som en ging kijken in de gans vernieuwde zaal. Voor deze feestelijke opening heeft hij namelijk een hele tijd leeg gestaan. Nou, ik sta niet vanavond bij. Ineke. En? Savaas. Ja, om verzin bij de Ingel. Vertel er eens gaat over. Want het is natuurlijk een spannende avond, maar wat is hier te doen? Dit is de opening, de officiële opening van Partycentrum De Ningel. Dus echt voor bruiloften, partijen, noem het maar op. Ja, want de zaal, die loog hier al geluivig. Maar hij had een paar jaar plat gelegen, begreep ik. Ja, 5 jaar had het toegelegen. En dus gedacht van, nou, dan beginnen Veriëns gaat nu uit. Dat waren een idee van Savaas. Nou, daar gaan we eens even hier naartoe. Ja. Dus dat waren een idee. Vertel er eens gaat over. Ik ga heel lang gekeken voor de zaal, maar ik wist niet wie de eigenaar was. Daar ben ik later achter gekomen. En de eigenaar is in verzeer gegaan. En we hebben gezegd wat de opzet was van deze zaal. Dus voor bruiloft, vergaderingen en dat. En we willen dus hier voor de Limburgse artiesten optreden organiseren gaan. Dus mensen kunnen het gewoon ook aanvuren? Kan ik gewoon aanvuren. Hier is al rond, dus inclusief eten, inclusief drank, betalen ze één prijs voor en verder komen er geen kosten meer bij. Ja, super. Maar ik vind het ook een hele aparte naam. Wie zit er daarbij gekomen? We heten met de achternaam Engelen. Nou, kijk, dan is het eigenlijk al heel makkelijk, hè? Het was gemakkelijk, ja. Ja. En wat gaat er vanavond nog gebeuren? Nou, een optreden van Patrick Crozet uit Herkenbos. Ja, we zijn geëerd dat hij komt. Ja. En dan komen de legata's, ja, 2 jongens van Kerkrooy met accordeons. Ja, die komen nog optreden. Ja, super. Nou, ik wens je een hele fijne avond en geniet ervan. Dankjewel. Gerard, bedankt. Dankjewel.